We zijn aan de laatste sessie bezig van ons pop-up restaurant. Ik kan zeggen namens het bestuur dat we waanzinnig leuk gedraaid hebben en dat we dus heel blij zijn dat we het hebben kunnen binnenhalen. Het is de bedoeling dat we gezellig aanschuiven bij elkaar, dus niet tweetje, maar gezellig met z'n allen aanschuiven, zodat we lekker met elkaar kunnen babbelen en kunnen genieten van waanzinnige optredens. We hebben heel veel verrassingen voor jullie vanmiddag. Wensen we jullie een hele fijne middag en ik hoop dat jullie net zo gaan genieten als dat wij ook deze hele week gedaan hebben en zeker ook vandaag gaan doen. Is die goed? Ja, ja. Alsjeblieft. Dan vragen we hem straks gewoon nog een keer. Ja, precies. En dan met ik ben onderweg. Vandaag gaan twee finalisten voor me spelen. Dat zijn Yiwu Dai en Annie Lee. Ze zijn 6 en 7 jaar oud. Nou, ik hoop dat u ervan geniet. Blijf Vrouw bestaat dit jaar 5 jaar. Het Blijf Vrouw-lied was eigenlijk altijd Smile van Charlie Chaplin. En ik denk dat mag wel even iets vrolijkers. Dus het Blijf Vrouw-lied heet Blijf Vrouw. Soms zijn we vaak wat zwaar om te dragen. En de nacht is zo lang. Want ze kunnen haast niet slapen. Ik zou nog zoveel willen zeggen, maar alles is al zo vaak gezegd. En zij heeft allemaal lieve woorden, nu al zo vaak naast zich neergelegd. Ze ligt nu nog te slapen, in de stille. Denk aan de woorden die ik haar niet zeggen kon. Blijf als de zon met haar stralen.
vrouw. Want het leven zo mooi maakt, deel ik het allerliefst met jou. Wees niet bang dat het fout zal gaan, want alleen is er ook niet veel aan. Dus blijf. Stapt haar bed uit, trekt haar kleren aan. Poetst haar tanden, schudt haar haar goed. Maakt zich klaar om op haar pad te gaan. Ze hoeft echt niks te eten, want ze moet nu meteen weg. Maar wanneer ze door de deur gaat, dan schreeuwt ze en ze zegt: blijf. Als de zon met haar stralen, blijf vrouw. Want het leven zo mooi maakt, deel ik het liefst met jou. Wees niet bang, het valt zo aan, want alleen is er ook niet veel anders. Even if it ain't all it seems, I got a pocket full of dreams. Maybe I'm from New York.
is het precies wat jullie eten dan? Nou, ik denk van alles wat. Lekker zoet. Ja. Ja. Het duurt lang hoor, ze is alleen maar veel. Ze is allemaal. Dat is een hele goede vraag. Ik zou heel graag geven dat alle dames van deze natuurlijk onze stichting blijft staan. Als ik even een woord voor je heb, maar dat moet allemaal even. Nou, ik haal ze natuurlijk even naar voren, want zo'n middag, als je natuurlijk. Kijk, het heeft altijd een teken dat we hier zijn. Hè? Het is niet zomaar dat we hier zijn. Het is natuurlijk wel de Stichting Blijf Vrouw, waar natuurlijk altijd iets achter zit. Ja, waar er toch mensen bij zijn die dus de enorme moeilijke weg aan het bewandelen zijn. En waar we toch ontzettend voor moeten vechten om daar doorheen te komen. En ik vind dan toch inderdaad, elke keer als je verwend wordt door deze stichting, dat je enorm veel kracht hebt om door te gaan. Zelf heb ik dit al een aantal keren mogen ervaren. Elke keer als ik het moeilijk heb, en dat hebben vast heel veel mensen dat die hier zijn, dan word ik er doorheen gesleurd. Altijd hun die een arm om me heen hebben van kom op, je komt er weer doorheen. En ik heb het weer maanden heel erg moeilijk gehad en ongetwijfeld wat meer. En dan heb ik weer de spirit van hun van joh, ga door. Je komt er wel. Vast, je komt er wel. Nou, en daar ben ik ze zo ontzettend dankbaar voor. Heel fijn dat de stichting bestaat. Wij zitten hier weer. We hebben een fantastische middag gehad. En ik denk dat we alleen maar een heel groot applaus kunnen geven. En deze mensen kunnen bedanken voor al hetgeen wat ze voor ons doen. Dames, heel heel hartelijk bedankt voor alles. Deze dame, Paula, was een van mijn eerste vrouwen die ik toen we begonnen aan de stichting, die ik dus bij me had en mijn verhaal had. En we zaten nu alle twee te janken, dat schiet lekker op met z'n tweeën. Maar zij behoort tot een van de eerste vrouwen die ik, waarmee ik contact had toen Melinda en ik begonnen aan de stichting, samen met Petra. En we dachten van ja, dit moet gebeuren. En dan krijg je dus de eerste lijst, krijg je binnen van vrouwen waar je de gesprekken mee moet doen. En Paula was de eerste voor mij. En ze is zeker niet de laatste. En we gaan door. En daardoor, ja, we hebben 400 vrouwen, we hebben 400 vriendinnen gekregen in vier jaar tijd. Wij krijgen er alleen maar energie van. En ik hoop dat wij de komende jaren jullie kunnen blijven steunen. Dit is het eerste fundraising wat wij dus doen. Dat is heel bijzonder, want we hebben altijd gezegd, we doen het zonder geld. Maar we, ja, idealistisch als wij zijn, we willen meer. Dat is, helaas is dat zo. Maar ja, goed, dan uiteindelijk komen we dan tot dit verhaal wat we nu voor de eerste keer gedaan hebben. En wat heel veel succes heeft opgebracht. En ik hoop jullie gewoon, dus het nieuwjaarsconcert is altijd heel belangrijk voor ons. Dan zien we elkaar allemaal weer. Ook onze vrienden, waar jullie geweest zijn. En Paula, we doen het. Ja, we gaan door. We blijven vechten. We blijven vechten. Dames, we gaan nog eventjes verder. Ik wil ook even de aandacht voor een ontzettend leuke jongen. Goed.
miss you so. And I miss you too. I'm old. Als laatste, ter afsluiting van deze Benefiet Pop-up Restaurant Week Blijf Eten van Blijf Vrouw, gaat onze ambassadrice Noor-Laila Karim voor u zingen.